Als terwijl het bij die dieren is, die story komt bij het dier. Hij begint niet bij het dier. Dat is een oomera en die perl die was school gegaan, naar vroege jaren. Wie jij? Nee, ik heb nog nooit school gegaan. Hij was ook verbetering. Hij was verbeteringschool. Hij is in die perlenschool gegaan en zei, nou kan hij niet alle naweek hij pa, laat me komen halen, hij bleef rossen wel. Nou, toen meteen Nou bij Belwonen. nou wil ik graag iets toe gaan, dan gaat hij de toestof oor met die bicycle. En dan moet hij die fiets stoot, die berg uit. Hij zei, dat is nog zo'n steil de toestof uit. Hij zei, als hij boven komt, dan klim hij nog op. Kijk, dan holt hij bicycle op die berg af, dat hij zang. Hij zei, die tranen hadden achter zijn oren om. Hij zei, in dag gaat hij die berg af en die bicycle lekker op spoeders. Toen ze om zo'n draai komt, toen leed je net zo'n groot klip in die pad. En als die kaas wel uitdrukt, is die spoeders te hoog. Hij zei, hij rukt die bicycle zijn kop op om over die klip te springen. En hij rukt Een wheelie te doen. daar rukt hij die vark, ja, hij rukt door die vark in die voorwiel uit. Hij zei, daar staan die vark nog net en hij ziet, maar hij heeft die bicycle nog op zijn achterwiel. Nou hou je die bicycle zo, die vark wel nog. Hij zei, maar die wiel hol je voor hem uit. Nou zit er die wiel achterna met die bicycle. Hij zei, als hij zo bij die wiel komt, hij zei, en dan druk je, als het mis, dan heeft hij hem weer op. Hij zei, en hij moest zo 2, 3 keer getraind, daar gaat hij in die tunnel en misschien is het donker. En hij maakt er zijn oor toe. En ik denk, en toen hij gaat uitkomen, zie je, hier is die wiel en ik druk en is in. En ik hoor, dat klap aan. Ik kijk zo om, toen zit die bojanen zo op die klippen, dus het klappen op aan.